Ja, wat zo. Kijk, wat ik me Gasten. Ik moet zo zeggen, dus ik moet zo jullie doen niet elkaar, jullie niet elkaar, maar ik kan ze niet opgeven. Ja. En nou dit. En ik zie toen pa, die zit kala nou kies. Waar is het die? Lang sa laki sa ano sa itsa bukan kasi namin kawat na sa fast food sa bukan. Lang sa laki sa Ja, ik weet wel. Sir, ano kies rin ko na ano ka, ikan sa usap. Dang yalla. Ja, ik moet met zo mee Alleen Nee, ik traag ze hier. ik moet met zo mee inleg van, wat gaan er nou weer aan? Ja, gaan er net, ik, maar nou net. Maar nou net zo gelang mensen. Ik denk, ja, zo mee info kaya. Ma, ik denk misschien. Ay, di ba may rasin ni Vanessa? O, hindi, suan ka ka. Basta yun. Ay, nagbalalay dito. Ik ga van madam aan. Maar nou wat we voor je antara bij kan zo'n dag van travel. Ik ga van nou wat gaat hij zien. Ik zoek. Maar ik denk niet, man, jij staat op die man. Ik Jij staat op hem van, jij kan maar zo niet als die man nog eens uitgevallen. Die man is met die stopwagen en allerlei goed. Hoe kom je tijd te steken? Die man, die laat me eens van een beetje kleertjes kopen. Vrouw, je gaat al liggen. Ja, hier is nog koos, hier is nog koos. Hij krijgt 100 rand van zijn hele pij. Hij dan gebied. Nee, ja, man. Maar bij dit dat. Moet net even zeggen voor ons heen, man. Ja, kom zij er nog om zeggen. Jij zal ja, kom bij hij, man. Ja, Tommy, jij moet jij is ziek. Als kom bij hij, man. Dat is ziek, jij ziet niet de ziekheid die. Jij ziet niet, want je is ziek. Kijk je maar echt allemaal nog lopen, man. Ik ga van madam aan, dus goed die zei voor mij. Want nou gaat ik kak onder mij. Nee, man, ja, maar moet niet van zeggen. Ik wil net voor gezegd dat, man, zie je. Want dan is het een beetje bij je. Een team gelijk amper soos elkaar is iets wat oosie wat niet, verstaan jy? Praat net saam man, miskien sy naggie of sy tannie, ek mos nie al sy mense. Nee, ja, ik weet mos bij mij werk hij dan van familie mosie. Ja, wat ek loop goed door man. Ek moet so sê ek moet klaar maak man. Waar draai je Nee, ek gaan net die foto's vat vandag. Oei, ja, dat best zijn. Nee, jy moet nog eers die man kry. Jy wil maar net so hier by huis sit. Ja, ik moet ook doen gerne. Maar ik moet lekker foto's vat. Jy gaan sien op Facebook. Oei, ja, ik wil net zo wie het gaat. Bye. Die van die pad, ik kon nou eerst aan hoeveel uren. Hoe lang kan je nou alleen? Ik mag niet thuis met mijn man. Wat ben je maar? Ik blij me zien. Ik blij me zien bij je man. Ja, want ze aan elkaar naar dat toe gaan. Kom, wat heb jij hier aangedragen? Wauw, gaat ze zo aan. Die wauw, ga je zo aan. Hij kan nou nog met één doek van gasten. Hij kan zo sterren zijn ogen waard. Hou de mond van de ekpraat. Ekpraat hier. Kom, laat ik zien hoeveel het je wagen hier. Die wacht, die ik kan niet zo lang wachten. Kijk, maak met kwart en dan moet ik nog stoer is op een uur en een half, is dat lang? Een uur en een half is het lang. Een uur en een half. Dat kan maar. Wat is stoer is? Wat is stoer is? Nee, wat is stoer is niet? Jij zit daar met daarmee aan langs. Die sappie winkel met witte wit. Als mijn nachtje. Als mijn nachtje. Ik moest voor jou gezegd. Maar, oma groeikie. Wie hebben dat ook al is? Jij meng je met familie niet echt. En wij kunt als jouw familie van jou af. Ik heb jou moest gewaarschuwd. Ik zal alles doen. Ik zal alle afsnijden om voor jou te doen. Jij moet het wel niet gaan doen, want ik heb jou moest al lang al gezegd. Jij zei niet eens van mij. Jij moet van mij zelf gezegd van jou. Zij te veel in mijn kop af. Hoe kan ik zo praten met uit mijn kop af? Hoe kan ik? Zij moet van mij supporten die vrouw dan het paard. Zij wil man spelen. Kijk, dit is al wat ik gekregen heb mee maak. Dit is al. Een vierdag rijden. Wat gaat er nog met een vierdag rijden? Iskoosok. Kijk, hoe gaan het dan niet? Kijk, hoe gaan het dan niet?
Kijk hoe gaan die. Jij, ik Kijk, maak hoe het gaan veel die? kost. Ik Mag ik zat even in raad, Kijk toch rustig. even mee. In raad, vrouwmees. Hallo, wat gaan we doen? Waar gaan we niet? Hallo, we gaan naar elkaar. Zo met mijn broer. We gaan naar de wandje. Ik ga met mijn broer zo hier. Waar gaan we jou aan? Waar gaan we jou aan? Je zit voor Rustig, maar raad, rustig. aan een nieuwe ding. Kom, ga je dat doen? Raad, rustig, man. Raad, rustig. Ik doe het echt niet. Waar gaan we naast de poort? Wat is weer daar? Daar gaan we naast de poort. Wat is weer daar? Ja, waar is de giaan? Waar is alle giaan? Waar ben jij nou met die giaan? Vanaf komt die gejat. Ja. Ja, je kan doen met een zwaar kind mee bijten. Kun je met zwaar kind mee bijten? Ja, is zo laag. Ja, op de aannaam met mijn zet was zo laag. Ik wou me dat zeggen was zo laag. Je wou me, wat kan je nog? Ik ga het naar elkaar stoten. Dat is een jouw huis, ik heb een moeder huis. Ik wil aan nog haken huis. Gaat die andere Maak mij goed. Waar jij maar jij bij zo gaan maken. Zaken en jij blijft weg gaan. Hoe kwam? Jij blijft weg gaan. Door aan elkaar Hoe kwam? Hoe kwam? Jij is te bang dat je dat moment. Ik ben net zo bang dat ik Ga je nou aan elkaar zoeken? Ik dat is niet waar. Ik is niet waar. Hoe moet ik maken? Ik is niet waar. Wat van jouw stage? Wat van jouw stage? Wat van jouw stage? We doen aan elkaar, die goed aan mij. We doen aan elkaar, die goed aan mij. Als ik aan mijn vader ga naar het kom aan gaan zitten, doen het aan elkaar. Jij gaat het sieren maken. Hier achter zijn familie. Nee, ja, maar ook jij nou weer zo aan. Ja, vrouw, ik wil wie dat gaat die aan. Ik heb toch gevliegd. Hij wil wie dat gaat die aan. Die mensen maken me ziek. Alle maakt voor mij naar. Waarom ben je? Dan jij niet die. Oh, die kofana. Hij behoort zijn paarden. Ja, ik heb weer sieren maken. Nu je echt nacht Dit van is de kan je ik staan, was nog ja. naar Oostasie. Ik was op een Oostasie geweest. Wanneer ga je luisteren, vrouw? Wat de Wat slaan je nu? Die mag ik dan weer slaan, hè? Want dat is altijd wanneer je zijn mensen van me. Kijk, weet je, ik is nu zo verder van zijn mensen. Wat hier aangaan is moest tussen ik en hij. Als ik voor hem sla, dan sla ik voor hem. Van hij behoort aan mij. Ik sla voor hem, ja. Ik heb nu spijtig voor dat gezegd. Wanneer ik dit voel, nu ik het moeilijkheid veroorzaakt. Ik hoop net dat je mijn naam ook genoemd. Kijk, als een vriend. Ik heb het gezegd, ja. Kijk, het zijn me verstaan gewoon niet van mij. Ik moet doen van die jaar zien. Ik wil voor het jaar wat ik wil voelen. Toch als zij dat ik me nu kijk, hoe gaan het bijna. Want het weet ze, gaan we nu aan hoe bij je goed. Maar die dang als, net hoe ze dangen, antier, ze gaan een man verloren. Wat ben je blij? Hij gaat niet smalen maken voor hem op. Dat zie je. Allemaal kom je op. Luister hoe net van mij. Zij kan niet van Belvero van zijn ma af. Zij kwam gespeel. Zijn ma blijft zijn ma en hij moet gejaagd geven van zijn ma. Wat? Van zijn ma. Hoe bedoel ik hem gejaagd van zijn ma? Hij werkt voor mij in Voorskum. Je gaat die van maand gejaagd geven. Hij werkt als hij bij zijn ma. Ik ben een mysterie, ja, hoor iemand. Luister, kijk goed voor mij. Hoe heet jij doen dat voor me van zeer dat het zo. Zit weer hier. Ik kan niet meer. Jij kent mij aan. Jij kent mij aan. Wat die allemaal. Maar ik heb zomaar gewacht, op een vrek gewacht op die bank. Ik heb om een paar moesten klappen gegeven. Jij laag, man kan een zaak goed maken hoor. Weet je, jij abuse hoor. Ja, wat abuse. Als je abuse. Maar dan maak je nog zaken. Alle maken zaken. Ik zal voor Ik weet niet nog, kom als ik nog vrienden Ik met vind je. daar is een vrienden. Ik vind daar is een meidje van mij. Altijd doen, met Niet ga je wel hier aan elkaar raten en moeipraatjes aan de omkanten praten. Dat werkt Ik niet. zei nu eens een keer, nou, hoeveel keer doen jullie gaan nu al jaren aan, je kunt dus nu al 2 jaar aan. En jullie staan nou nog. Je wil altijd met een nee, die mannen zijn verkeerd die en dat. Hoe kan fijn jij aan zo'n paarden? Als je van paard, die geven jullie weg, ja, wie Dat je is einfach ziet. zoals jij wil voor mij. Ik van beleid, van die vrouw, mannen in mensen. Wie wat die mensen, ik van beleid. Van Girl, zij niet lekker zien met ijs. Ik ben baas met nu, jouw kunst talen af. Maar die rechtvaardiging van jou pas. Nee, maar niet, Ik Pas de bol, ik nog daar voor zeer oor zit aan. Het is nog een ondankbaar nog afbouw. Nee, man, dit is mooi goed. Antie, we zijn een goede mens. Dat is jij van mijn schoenen. Ga die mijn schoenen voelen. Ik is zo ziek zoals jij niet. Het maakt je Ik samen. als niet zo ziek zoals jij niet. Ik ben die waarheid maakt zeer. Dat is van de pool. Zo nog Ja, mijn dat bed. is waar. Ja, en een loop, maar nee, dat is dit voor Ja, jou. loop. Het vat is ook voor jou samen. Je blijft
jou man hè. Nie voor dat jy mekaar redelijk gaan verstaan. Want ek voel hy weet, hy draak op my sleg gevoel. Ek was hier na in my huisie. Sy wil nou alle moedjings aan my te maar daar weet ek nie jy, ha? Dis jong jy bis jy. Sy gaan my by my sê, ek sê jy wil reg gejaar wees. Hou op met dit loop, dit is reg praat man. Ja man. Dit is reg praat. Jy wil reg te praat man. Los maar reg praat man. Niemand is goed man, is fijn man, is fijn. Ik zal je nog blijven toe komen. Zeg je pas, het is een goede vriend van ook, kom ik zeg veel dat. Als recht. Nee, dat is goede echt. vriend man. Ja, en maar dan bij. Vat hem zo voor jou. Vat hem voor jou. Zij kwam op hier bij naast. Ze wezen nou, wow, moet die en ze maken met bij jou ook moeder. Is maar of vals van mij zeggen. Zij as. Je wil nog iets vroeger bij je die boodschappen wat ik weer één af. Wijs mij, wijs mij. Blijkbaar treat sy met jou weg. Daar is ook om sy so aan gaan lyk met. Daar is ook om sy vir my nou kan vertel van as hy 'n meisie gaan kry wat vir hom gaan waardeer. Sy ek sal nie so gaan lekker ontvang. Hy gee los om nie. Ek sal hom nie laat ek gaan as hy moeg is van my as sal ek hom 10 blikkies kook laat hy weer enigiets kry vir my. As jy liefde op is gebruik ons my na. Verstaan jy? As niks van oorraakie. Ek sal vir hom wys hy gaan nêrens sien. Hy sal net die onder my buig. Groot is 'n mag nie. Ja, as 'n boslis ek sit vas aan hom. Hy sien hy guy van hy aan. By die ou stasie. Okay. Hy het my al weer ge-inbox. Ons moet nou weer gelyf en I see. en die hele sy weet dan man het gepys hoe dis weer die hele blokkies en goed. So dat trace beskat uitgevat die outomaal. Ek gaan sommer net sommer net toe nog sien sien. Van as ek nog gaan sien gaan dit nog te lank dan moes ons al moet wegraak. Hy het gesê so al 8 sekondes maar dis nou 10 to 7 so. Van die baba of sê jy nog As ek kan haar bly kom ons moet sorg dat ons wegraak. Die voere gaan nog hier aanbring. Kom ons gaan. Draai alles, ik draai met beste geven die voor mensen waarderen me heel erg. Ik draai met beste vraag hier. Al mijn liefde. Ik geef 100 in die verhouding. Maar nog altijd appreciate zij het. Waar zij? Zij is hier niet. Zij komt kala, ik of van mij, maar zij is hier niet. Hindi ko taga kadala nog. Niet van mijn studies. Ja, buta ek bly praat oor die vroumense. Hulle kan nie veel laat so terugdruk van die vroumense aan mekaar. Kyk hoe feitlik hy is ryk. Jy is ryk. Ek het gesê sit vir uit. Sy bly met vriende waar toe sy. Waar as ek kan buta. Ha? Nee, nie aan mekaar kom met draai nie. Nie aan mekaar kom met draai nie. Jy moet slag, stem en 'n voet neersit. Jy is 'n man van die huis. Jy bring alles hier. Jy het hele jaar kwal abi mami. Toe bring die vader, sê dit waardeer ek het gekom. Ek hoor sy skel in die straat oor my ma. Hoe moet ek maar? Hoe moet ek maar? Ga jy aan mekaar hy vra aan mekaar doen. Dis elke jaar, elke maand, dieselfde seisoen, dieselfde restrering. Wat gaan met hulle verhouding word? Ah? Hoe kom jy wie sy? Wie is sy? En daai vir my like jy aan mekaar en daai vir my jy nie aan mekaar op die hoeke staan. Kan mens vir afvat as 'n vrou. Ik kan sy ons strijd dan maar. Draai, waar is sy nou? Moet jy nou die skoon maak? Moet jy die skoon maak? Maar gaan jy maar doen? Ik kan het niet doen nie, Wat jy met maar besoms hier? my suster, my suster, Ek sê ja, die goede wat sy doen. Sy sal nie van my lieg nie. Daai storie was my net, sy sal nie van my lieg nie. Ek weet sy kon 'n video gemaak het, maar ek kan nie. Kyk, Ja, waar as toe sy? social stuff dat sy Waar toe sy? sosiaal moet lieg. Waar toe sy? Ek en sy Dis 'n vraag, moet nou Waar rustig. was jy toe sy weg was? Sy was nou gelaat weet. Sy weet Jy gaan dat weer ek sê was jy is so na en nou waar toe sy so na jou idee sê. Vandag gaan sy hier vandag gaan sy en ek gaan self nie uit vir sy nie uitgegaan. Waar as hy sakke weet sy met sakke in te kom. Dat ek so lank begin. Ek gaan self begin stap. Ek het net my gedraai weer. Want die vrou maak vir my reg. Sy waardeer my nie man. Waardeer jy? Hoekom vat jy nie vir sementa nie? Hoekom vat jy nie vir sementa nie? Jy bly met die arme maar vroukie wat jy wil waardeer nie. En dan wil jy mekaar koppelaar en dan ook al heb je mami sy is om vir te entertain, maar gaat sy met jou geld en nou kleren wat jy vir haar koop na ander manne toe.
Waar is hij nou? Kon jij? Waarom kon je? Ze komen van die Oost-Azië, maar daar moet je kleren van en we gaan gaan. Zijn nog nooit Jij moet de kleren van. Iya, itu sebentar guys, langgar lebih beo. Ayo mental, itu dah guys, langgar lebih. Muklir bakal nak, dak punya kleren, dak aku kleren, bakal nak gaan. Daar is ook een kleren, daar is ook een. Je gaat zelf die kleren bakal nak pakken. Dat moet van jou, dat moet van jou wat hier mee behoren. Kijk wat hier mee behoren. Aan elkaar blitzen met haar vrouw mens, ik als moe, ik als moe Laat van me je. dan man.